is maar echt sexy hoor. Laat je balzak uit nou. Ik kan mijn balzakken. Mijn voet is baie klein nou, ik kan niet. Laat je balzak uit nou. Laat je balzak uit dan trek je je rokje beetje op. Buiten. Laat je balzak hier. Die knop hoor. Laat... Die kan dat je begint met die Ja, trek uit, Wat trek uit. zeg ik nou mee aan je? Trek uit. Ben je echt op je voet? Trek uit. Trek je terwijl hij onder de gaan maken. Ja, koek. Doe het, doe het. Ja. Nico, alsjeblieft, die spullen dan maar doen, Sarah. Leg op, leg op. Nico, alsjeblieft. Ben je in restaurant? Herkje? Ben je in restaurant? Hij is alweer zacht. Je kan nog niet. Na de video op die gaan we terug. Dit lijkt het boekjes nog niet dat deze fucking boeit was. You fucking died. You fucking died. Yes, sir. Ik moet nog makkelijk. Jij lijkt zo gemakkelijk. Benny!